jongen van Santje uit Semaag is gisteravond om het leven kwam bij een slim ongeluk. De vrouw van de Jervin liet waanzinnig de nacht om het leven kwam bij een auto. Met zijn auto frontaal in botsing bij een vrachtwagen. Zelfs achter het stuur. Een slim auto-ongeluk. De Jogger is gisteravond een 18-jarige jongen uit dat dorp om het leven kwam. Je bent thuis. Ineens jij je een auto stopje en we het bellen. Dochst iepen en dan stjist eigen neeg bij een politieman. Vervolgens stak het de hele wereld onder die voeten bij. Dit is het moment dat bij geen enkele nabestaande ooit vervagen zal. Het is ook een moment dat je voor altijd dealen met de politieman die je nu is hier. En de politieman met hij. Hey. Ik ben Reinhard. Hey Albert. Ben je haast klaar? Ja, het zit er haast op je. Mooi, en dit is in de auto? Ja, je op mijn paard geweest. Albert, vielst u daar hulpverlener of handhaver? Hulpverlener. En waarom? Nou, iedereen die gaat op een beetje verzet dus altijd maar over die boete die ze dan een keer krijgen. Maar dat is net dus werk alleen nog. Heel vaak komen we bij mensen op momenten dat ze nodig binnen. Is dat ook de reden dat je met de politie kwam geweest? Ja, absoluut. Ik ben echt een hulpverlener. Had ik iets doen kan van de mensen, dan doe ik dat graag. Stel, u krijgt nou een melding van die collega's van een dodelijk ongeval, bijvoorbeeld op een A-zoon. Wat voor informatie krijgt u dan, zodat u dat gesprek in kist? Nou, ik krijg eerst de informatie wat de bad is. Nou, dat wil ik zelf eigenlijk ook even zien. Dan ging ik meestal er zelf ook even heen, om even het beeld te schetsen. Dan ging ik naar het bureau om te zien van waar en wat wennet er op het adres waar ik heen mag. Om te zien van wat kan ik ontreffen van mensen. Misschien ben de baan in het spul of zoiets. En dan ging ik met de collega, want we gingen meestal met z'n tweeën die kant uit. Dan stappen we in de auto. Gingen we overlezen waar het eerst het slechte nieuws echt door. Ja, als je die reis net goed veelt, dan kun je er beter net aan, want daar ga je een beetje les van, of de kerstles van krijgen. En als je daarop oprit, en dan? Nou, dan gaat bij mezelf, bij me persoonlijk, ja, dan viel ik dat ook wel. Ja, dat deelt op dat moment wel een heel heftig iets met hun. Hè? En dan je dat doorhieven? En dan probeer ik eerst te zien van waar is die persoon. Zit hij op mijn lijstje van wist ik dat hij daar wennen? Nou, had een relatie met diegene, waar het om gaat. En dan probeer ik eigenlijk zo gauw mogelijk het slechte nieuws te jagen. Vaak redden we de kamer net, dan is het al in de gang. Maar eigenlijk zo snel mogelijk. En wat zocht dan weer die mensen? Nou, wanhoop in het gezicht eerst. Hè. Dat is de eerste uitdrukking en een grote schrik. Van wat gebeurt me hier? Ken je het fout dan in zo'n gesprek? Nou, ik denk toch dat die voorbereiding op die het even nemen mast. Want ze komen altijd met vragen. En als je daar net een goede antwoord op aankrijgt, ik denk toch dat ze daar wel eens les van krijgen kunnen. Ik wil eigenlijk, als ik die kant uit ga, moet ik eigenlijk van de goede naar de rand weten. Wat ik net weet, mag ik eerlijk zijn, die meesten zeggen. Ik kan het mij haast net vaststellen hoe je het opbrengen kan om keer op keer bij families op de stoep te staan die het voor die negen in een nachtmerrie bedarjen. Als ik Albert vreeg naar wat hij de kracht van helpt, dan had er om één ding genoeg. Zijn gezin. Heel leuk. Dan ben ik als enige net in blauw. Dat is wel een beetje schande. Ik heb een blauw. Jij zwaar. Vind je het leuk dat hij het politie is? Ja. Vind je het ook wel een beetje stoer? Oh ja, maar was spannend.
Spannend? Ja. Waarom vind je het spannend dan? Ja, dat hij toen pistool hoekte. Ja, dat is heel spannend. Maar ja, als je politieagent bent, dan mag dat misschien eens een keer. Ja. Dat hebben we ook wel zo, hè? Ja. Ja. Dat er wel eens dingen binnen wie een politie die het ja, net altijd leuk binnen. Nee. Spannend of heel verdrietig. Ja. Dat Wat weet ik vies niet. ervan als hij verdrietig is? Hij had altijd groepen. Ja, Ja. dat mag dan. Hij tegen Ja. groepen. Ja. Kist je aan Albert vernemen wat voor die het was had? Ja. Ja, hij is, als er echt iets ergs gebeurd is, dan is er vaak volle stiller. Hij leert het me ook vaak wel jaren. Voordat het thuis komt, dan belt er me even of hij appt me even van, nou ja, wie moet haast wel in praten. Dus dat had er een lettertje toen had en hij komt die helft om thuis. Meestal door de weekend lees ik al op bed. Maar dan blow ik even een wachtje, want dan maakt hij zijn verhalen even kwijt. En dan is dat clear, want anders gaat er op bed. En ja, dan bloot dat de hele tijd heel in een spookje. Maar ja, hij is gewoon stiller dan. En ik had er een reanimatie, zaten dan wel eens. En hij vertelde, dan kreeg hij nog een reanimatie. En, nou, schande. Het is net slagen. Ja. En dan, nou ja, dan had ik er wel wat rekening mee natuurlijk. Dat er een vervelende gebeurtenis gewoon had. Wat beschut de thuisbasis hierin? Ja, dat is voor mij het belangrijkste van het hele verhaal. Als je meer van buiten kan, best dan haast, nou, stel maar, dan haast ruzie aan thuis. En dan ga je zo naar die werk. En dan als het goed in die vel zit. Dus er zal een moment zijn dat het thuis even net goed is. Dan stoot ze maar, jongens, Joert, kan ik dat gesprek net waan? Dan ben ik er wel eerlijk in. Dan doe ik wel te zeggen dat ik die daar net doe. Als mijn basis net goed is, dan doe ik het net. En waarom dan? Nou, ik maak er na de tijd ook weer kwijt. Ik maak na de tijd ook even een gesprek gaan erover van hey. En ik maak er net meer zitten blijven, want dan kan ik meer werken mijn periode net meer doen. Er is ook ooit eens iets gebeurd en dat kwam wel heel dicht bij ons. Net dat het bekende mensen waren, maar het wie was een gezin als us. En daarvan is de vrouw toen overleden, verongelukken. En dat had hem toen heel volle dienen. En omdat het dezelfde situatie was als us, dus dezelfde baan, hier die vrouw als mij. Ja, reken me dat echt heel bot. Dus we hadden er heel wat over praat. Orendijs, meestal ben ik het wel weer kwijt. Of kwijt. Nou, ben ik het net helemaal kwijt. Maar dan ging ik gewoon rustig rond werk in. Maar die keer, toen hier ik er nog een paar dagen, dat ik dacht van, dat ik er de hele tijd toen dacht. Dat ik dacht van, oh, wat erg, wat verschrikkelijk dat dat gebeurt. En echt dat Albert is dat tegen Bibi Lutsen is. En dat hij dus echt, ja, toch een hele grote steunwest is van die man. En dat ben ik dan ook wel weer een beetje trots op. Ja, hoe Ja. precies. Ja. Hoe viel vind dat ik voor wel. die? Nou, dat vind ik, ja, hoe mag ik het zeggen? Ja, trots. Ik wel. En wat goed dat er dat doet. En dat er dat in zijn werk ook mij beleeft. En dat er dan een steunwezen is van oor. En went het ooit? Nee, dit werkt went net. Dit nieuwsbericht, nee, dit went echt net. Als het zo'n riedeltje kerst net meisje, denk ik. U kunt net spreken van routine. Nee. Dat krijg je net voor elkaar. Doe blues toch een mensgek daarin. En dat krijg je zelf een hartslag. Als ik daar van die doorstier, dan was misschien ik vrees. Ik ga mijn hartslag ook heug zetten, ja, op dat moment. Want ik weet wel dat ik iets met hun deel, wat de rest van het leven echt helemaal door de kop gooit. Ik hoop op die manier dat ik het doe, dat dat wel goed overkomt van die mensen. En dat ze, ondanks het minder nice, dat ze toch een goed gevoel hadden van hoe we dat bracht hebben bij hen. En kist er dan ook nog een stukje voldoening vielen? Nou, dat jouwt me juist voldoening. Als ik na de tijd bel je, of ik ga er zelfs aan, dat doe ik het liefst. Ja, als ik ze echt net te pakken krijg, dan bel ik pas. Maar anders ging ik er nog even bij del. Maar als ik daar dan na de tijd ja, van hé Albert, ondanks dit, hij is dus toch goed hol. Ja, daar doe ik het voor. Ga jou naar aanleiding van deze uitsturing vragen of verlet van een peteer? Zoek dan op www.omroepfriesland.nl/teken van Libben.